Daar brullen ze nou. Oei, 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 oei. Oh, oer. Michiel Kalsbeek, wat godverdikkie. Vleende man Noord, geen Tony Brundeloon. Scootjesiel, een sport met emotie en met sensatie. Maar ook een sport dat jongeren net gauw om beginnen. Wat is eigenlijk de gemiddelde leeftijd zo'n beetje van jouw bemanning? Nou, we zitten toch in de buurt van 40 jaar. 42 jaar zo roe wij ongeveer. Dus wat dat betreft, ik ken er wel wat jeugd bij. Want ze kennen soms wel zielen op een polyesterboordje, een kielboord. Maar dit is heel wat oors. Mijn zweden, zo'n groot schip. Mijn 12 man erop, een heel team. En er zijn zoveel die net van huis uit. Maar omdat de heid of de broer op een schip zit of familie. Maar die er op deze manier mooi mee in de kunde komen kennen. Basisschoolbaan krijg je eerst theoretisch uitles over de sport in het Scootjemuseum hier in de Waard. Daarna is er voor jongeren tussen de 16 en 20 jaar een weekend lang intensief les over hoe ze op een scootje varen. Zielskwalen en kampen loeken hier mooi al jaren kloften bij. Maar dat leidt bij het scootjesielen dreger. Het is een beetje een eigen groep natuurlijk. De SKS heeft zijn eigen families, de IFKS heeft zijn eigen vriendenclubben. En dan is het net zo makkelijk om er samen tussen te komen. Heb je het idee dat de scootjesielen een beetje vergriezen zit? Ja, meer en meer wel. Ja. Het is, wat dat betreft een heel goed initiatief. De SKS hoopt het bij de jeugdopleiding vooral meer spanning in de wedstrijd te krijgen. We proberen natuurlijk de kwaliteit en ook uiteindelijk de skippers. Want het is wel de bedoeling dat er uiteindelijk skippers uit voortkomen. Om die een stukje bagage mee te gaan. En dat zit dat Utrechtschil in 14 scootjes die heel dicht bij elkaar komen. De jeugdopleiding begint dit variër en krijgt financiële stiepen van de provincie.